De presidentiële taskforce houtsector gaat zich toeleggen op het ordenen en transformeren van de houtsector. Ze gaat dat doen middels een workshop voor actoren uit de houtsector en andere belanghebbenden. Pertab Bisumbar, voorzitter van de taskforce, geeft aan dat ordening en transformatie veel inhoud en daarom goed begrepen moet worden. Onze hulpbron bos die we hebben, 93% groen dat we zijn, dat moeten we allereerst proberen te blijven behouden om daarmee carboncredits binnen te halen voor de staat Suriname, voor ons geliefd Suriname. En aan de andere kant dat mensen toch wel onze hout dat voorkomt in onze bossen, omdat dat ze dat benutten en dat we daaruit economische rendement en voor de samenleving en voor de staat eruit kunnen halen. En dat alles is dus een stukje ordening en transformatie, wat u daar allemaal vraagt. Bisumbar geeft aan dat het probleem van de vele trucks met de houtblokken aangepakt zal moeten worden. Daarom zal er tijdens de workshop adviezen worden uitgebracht aan de regering wat hieraan gedaan kan worden. Een van de adviezen die we dus als taskforce gaan geven aan deze regering, van de regering, kom met een industrialisatieplan. En het plan dat wij gaan voorstellen, ziet er in grote lijnen als volgt uit. We gaan voorstellen om dus op een vijftal locaties industrieterreinen op te zetten, van waaruit er hout verhandeld wordt, nationaal, maar ook internationaal. En dan moet dat ervoor zorgen dat de transporten voor een groot deel over water zou moeten gaan. En natuurlijk dan zie je de grote trucks niet meer op de weg. Niet dat ik daarmee zeg dat ze helemaal niet op de weg gaan komen, maar veel minder. Omdat ze dan genoodzaakt zullen zijn om richting de industrieterreinen die we voorstellen, om dus daar naartoe te gaan. En daarmee hebben we dan een groot deel van het probleem van die grote trucks opgelost, waar de samenleving zo bang van is. Mede vanwege het gebeuren van de afgelopen situatie op de Weidenbosbrug, waarbij er ook nog een dode te betreuren is geweest.